Suus heeft probleempjes met haar kontje. Hallo, ik ben in de donkere krochten van Arnhem, oftewel ons berghok. Hier staan bijvoorbeeld ook alle items die ik in mijn shop heb staan opgeborgen. En hier staat nu even een fiets. Wij hebben geen fiets, maar vandaag hebben wij een leenfiets, want mijn auto is bij de garage. En die ga ik nu met de fiets ophalen. Zo, ik ben er. Ik heb mijn autootje weer. Ik ga nu naar Diemen rijden, want ik heb vanavond een informatieavond van de Klippenreis. Heb je niet meegekregen wat die reis inhoudt? Ik heb dat een paar vlogs terug verteld. Ik zal de link naar die vlog nog even hieronder in de videobeschrijving zetten. Dan kun je dat nog even terugkijken. Nou, ik ben in Diemen, maar ik stond heel erg in de file. Dus ik ben wel laat. Zaal 40 zijn ze. We wachten af bij het opstappen hoe de wind aankomt. En dan wilde ik ook melden, ik heb nog geen hand gegeven, maar volgens mij ben jij Suzanne. Ja, hallo. Suzanne, welkom. U ziet Suzanne de hele tijd met de camera. Want we vinden dat ook leuk om dat vast te leggen. Nou, ik ga weer naar huis. Ik heb vanavond een heleboel informatie gekregen. Ik denk dat het een heel groot avontuur wordt. Ik denk dat het ook best wel afzien wordt voor mij, zeg ik heel eerlijk. Dus ik moet me even goed gaan voorbereiden. Het is goed dat ik geweest ben. En dan komt het vast goed. En nu ga ik even naar McDonald's, want het is 8:15 en ik heb nog niet gegeten. Goedemorgen, het is vrijdag en ik ben onderweg naar Anouk. Die gaat vanochtend mijn nagels doen. Ik had me verslapen vanochtend, dus vandaar dat ik een beetje een blote billen gezicht heb. Nu word ik gebeld. Hoi. Hallo. Ik kom eraan hoor. Ja, ik sta voor je deur. Ja. Oké, doeg. Ik ga gewoon naar binnen. Maar normaal ga ik natuurlijk altijd bij Christine, maar Christine had geen tijd. Dus zij heeft me doorverwezen naar Anouk. Dus vandaar dat Anouk vandaag mijn nagels gaat doen. Dit zijn mijn nagels nu. Nou, daar gaan we wel iets moois van maken. Komt goed, toch? Ja. Stel je voor dat je een nagelbed hebt. Die is zo lang. En dit is allemaal huid, dat heb je allemaal weggegeten. Ja. Dan zou ik een nagelbedverlenging moeten doen. Okay. Maar dat hoeft helemaal niet, want je hebt gewoon een hartstikke mooie nagel. Nou ja, ik bijt dus ook niet. Kijk, als ik het nu zo zou laten, dan ga ik het steeds verder bijten. En daarom neem ik nu ook nagels, omdat als ik dan eenmaal ze afgebeten heb, dan wil ik niet dat het verder gaat. Nee, dat snap ik. Ik ga je eens even opzoeken dan. Ja, dat is goed. Is dat via YouTube? Ja, ik kan je anders wel een linkje appen. Doe dat maar. Ik zie, ze zijn vrij soepel. Zo, ik ben weer klaar. Super blij mee. Ik ben me aan het klaarmaken voor outfitfoto's, want ik ga zo met mijn zusje outfitfoto's maken. En ik had bijna geen make-up op vandaag, dus ik ben even wat aan make-uppen. Ik merk toch wel regelmatig mijn liner designer gebruik als ik eyeliner wil zetten. Ik krijg nu alleen het doosje niet open. Ik wil ook niet gelijk mijn nieuwe nagels mollen. Wat ik inmiddels dus weet is dat je hem een beetje warm moet maken tussen je handen. Dat is tenminste slim. En dan blijft hij plakken. Zo. Dan
werk ik hem even bij met een wattenstaafje. Zo, en klaar. Het scheelt echt dat hij dus wel blijft plakken. Ik dacht eerst dat je hem vast moest houden. Maar dankzij Vera weet ik nu dat hij gewoon blijft plakken. We gaan naar buiten en het begint echt net te regenen. Heel lang droog geweest. Zomer in Nederland, jongens. Woe! We zijn aan het schuilen in de Zara. Ik was een beetje vergeten dat het natuurlijk sale is bij de Zara. Ben ik hem niet bij de Zara geweest. En ja, die is wel geinig. Maar dit is wel echt zoiets waarvan ik denk, ja, dat blijft dan echt een maand leuk. Dan is het niet leuk voor meer. Voor jou wel, denk ik. Is dit de laatste? Ja. Tenminste, hij hing hier. Ik vind hem wel leuk. Ik vind deze heel mooi. Deze. Ja, die had ik gezien. Deze is ook leuk. Deze heeft een konijn. Die is leuk. Ik vind het ook leuk dat er geen knopjes zijn. Deze zijn ook mooi. Ik weet of de kleur mooi is. En deze is ook leuk. Ja. Ik heb nu zo'n backpack en nu ben ik echt helemaal backpack fan opeens. Deze is ook wel vet. Die heb ik vanmiddag gepast. Ja? Ja. Maar? Oh, dit is ook een nieuwe collectie. Het is heel erg in, hè, met die soort teksten en patches en zo. Ja, weet ik. Maar dat zijn gewoon van die dingen die... Oh, deze. Die is natuurlijk weer niet mijn maat, hè? Ik heb die in het bos gepast. Ik weet niet wie erop lijkt. Echt, hoeveel van die patch dingen hebben ze hier, man? Ja, maar dat is in. Oh, deze vind ik mooi. Die zijn niet afgeprijsd, te veel. Ik wel. Nee, er staat geen niks op. Zeg je zeker op. Maar het is ook 38. Ik heb 37. Dat vind ik echt precies kunnen. Het is ook weer niet mijn maat, hè? 36, echt. Kijk! Het loopt toch niet? Dit vind ik leuk. Glitterschoenen. Het loopt toch niet? Welke punt? Hier, mijn tenen. Is dat glad? Oh ja, dat is glad. Ja, weet je wat ik altijd heb met zomerkleren? Ik denk altijd, ja, hartstikke leuk. Maar als je niet op vakantie gaat, dan kan je het er niet aan. Want het is toch altijd schijt weer hier. Het is exact hetzelfde. Ja. Oh, ik vind dit echt zo'n mooie kleuren. Maar dan heb ik weer geel. Ja, wel mooi. Hoor. Die andere ook bij me? Ik voel me echt gelijk alsof ze bij me passen. Pas me zo goed hierbij eigenlijk. Ja. Ja. Hij is heel mooi. Ik vind hem heel mooi. Ja. Ja, ik ben niet zo goed aan het passen, maar ja, echt alles omhoog hangen. Suus heeft probleempjes met haar kontje. Nou, dus heeft ze een kontje te hebben. Het is gewoon dat het hier gaat. Ja, maar dan is het model dus niet goed. Nee. Maar dat heb ik gewoon eigenlijk altijd met de boeken. Dus waarom gaan we rotten, maar het zwak past. Ik heb altijd dat die boven te groot is en dan bij mijn bovenbenen perfect past, weet je wel. Kijk, want hier heb ik hem echt nodig, maar hier heb ik dan een ruimte. Ja, dat heb ik dus echt exact hetzelfde. En dit hetzelfde. Is dan 34. Ja. Dan doe je echt niks. Ja, maar je kan beter maten klein nemen, want ik denk dat het wel stretch is, toch? Het gaat nog wel... te klein? Ja, maat kleiner, zeg maar. Nee, maar het is geen kleiner. Het is 34. Oh. Ik zal jullie nog even laten zien wat ik nou uiteindelijk gisteren bij Zara heb gekocht. Waarom? Nou, allereerst natuurlijk omdat ik dat gewoon leuk vond om te laten zien. Maar ten tweede kreeg ik ook toen ik in mijn vorige vlog, twee vlogs geleden is het alweer, vroeg om YouTube advies. Dat iemand reageerde met, ja heel vaak dan laat je een soort van verhalen zien die onaf zijn. Dus dan ga je iets doen, maar dan vertel je bijvoorbeeld niet meer hoe het afloopt. Of je laat niet zien hoe iets staat. Of ja, je maakt het niet echt af. En toen dacht ik, ja, vind ik best wel een goed punt. Dus ik ga mijn Zara verhaal afmaken en ik ga jullie laten zien wat het uiteindelijk is geworden. Deze schoenen. Deze oorbellen, die heb ik al uit de verpakking gehaald omdat ik ze gisteren al even op de foto heb gezet. Deze oorbellen. Deze oorbellen. En deze oorbellen. Dus ja, vooral oorbellen.
En verder heb ik het witte jasje dat ik gepast had niet meer gekocht. Vind ik wel heel erg jammer, want ik vond hem heel erg mooi. Maar ik ging even kijken hoe ik hem moest wassen. Want ik dacht, ja, dat is toch altijd een beetje lastig met zulke jasjes. En toen zag ik dat je hem moet stomen. En aangezien het een wit jasje is en er al een klein vlekje in zat. En wit gewoon super besmettelijk is. En ik best wel goed ben in knoeien. En stomen best wel duur is, dacht ik. Dat kan ik gewoon beter niet doen. Want anders moet ik elke keer naar de stomerij. En A, daar heb ik dan geen zin in. Dus dan is dat ding altijd vies en dan kan ik hem nooit aan. En B, dat kost gewoon best wel veel geld. En dat vind ik zonde. En weet je, ik heb genoeg kleren, dan maar niet. Hallo, ik ben me klaar aan het maken om naar het strand te gaan. Want het is super lekker weer vandaag, 28 graden. En ik ga nog even bedenken wat ik op mijn lip ga doen. Ik denk een beetje iets nieuws. Deze of zo. Ik vind deze heel erg fijn. Zo, we zijn onderweg. Ik ga het strand zelf bewaren voor de volgende vlog. Dus ik zou zeggen, kijk de volgende keer gewoon weer. Bedankt voor het kijken naar deze vlog. Doe een duimpje omhoog als je de vlog leuk vond. En tot de volgende keer. Doeg!